Ja, we hebben hier. We zien de kunstman op een zolder. Ja, zolder voor zoleggen en merkenspul. Oh jee. Oh. Kom op, Veer. Hey, kom eens een keer weer pakken. We straks een keer een broem broem. Ja. Maar we even op die broem broem. Maar die giele west voorop staan, kijk. Gaan we daarop? Nou, doen we dat, no? Nou, daar gaan we, hè. In jongetje 48 ben ik geboren en nou ja, er was alles maar niet een vervoermiddel, dat was een Solex. En als wij op vakantie gaan, dan gaan we achterop, voorten in de fietsstad en op vakantie. Ja, hè? Ja, natuurlijk. Dan gaan we soms helemaal naar Urkta. Ik zal je vertellen dat dat nooit voort weer. Ja. Nou ja, en zo ben ik wat groot geworden met die Solex en toen later eerder wel weer wat verbeteren, want ja, dan moest je een snelle brommer hebben. Maar de Solex is altijd in de grachtenbunnen. En ja, dan komt het in het oordeel en dan blijft men wat verzamelen. Ik denk, alle types moeten we wat hebben. Dus er staat aan de hek boven ik van alle types wat vinden. Nou, zo ja. Ligt de Rutte wel. Huh? Maar Rutte is hier ik west? Ja, Rutte is hier ik op een zolder geweest, joh. Ja, die denk ik van een spul, hoor. Wat moest Rutte dan bij jou op zolder? Ja, hoe kom je aan Rutte, hè? Ja, ik heb hem in de kroeg getroffen, hè. Ja, hij ziet aardig aan het bier en ik zei, kom maar in bij mij, joh. Nou, hij zei, dat kan wel. Dus toen kwam hij hier. Maar hij zei, ik moet hem daar in het torentje zijn in Den Haag. Dat wil ik wel eens in bezien. Nou, hij zei, dat kan wel. En dan had hij me uitgenodigd, dus dan ben ik daar geweest. Maar hij had wakker op een zolder geweest. Zo wel aan de foto, no? Hij weer wakker geïnteresseerd in alle spullen. Ja, hè? Ja. Hoe is het mogelijk? Ja, dat krijg ik een mens. Ja? Ja, wat doe je eraan? Nee, maar heel gewoon een jongen. Ik bedoel, maar hij zou wel wat leerd hebben, maar hij heeft zo wat leerd. Nou, van die Heidenman. Ja. Maar nee, weer hartstikke gezellig. Ja? Ja, weer mooi. En daar in Den Haag had er van de goede kant zal ik hebben wat van mijn belastingcenten met waarom kregen. Ja? Ja, meer liten heb ik gewoon van hem. Bij bakken koffie. En ik mocht even achter zijn bureau zitten. Ik zei, dan ben ik even de minister-president. Nou, hij zei, ik vind het wel best, dan ga ik even naar Sochi, toch? Nou, hij moest naar Poetin toe. Oh ja. En daar was er nog niet meer te komen natuurlijk, maar nou, heb ik even naast zijn bureau zitten. Ik zei, dan gaat de BTW eerst naar beneden. Die gooien weer van 21% naar 12%. Ik zei, dan heb ik in ieder geval wat medestanders. Nou, hij zei, ik vind het wel best. Je doet je best, maar. Nou, ik zei, dat zou ik wel doen. Ja, nee, dat was echt wel lekker relaxed. Helemaal net dat het hastig moest of dat het... nee, dat vond ik best aardig. Ja. Ja. Oh, she can't wait for what I can give. She knows what I am, but she won't believe me. Is it all okay? Will I come off the like this? I can't believe it. It's always like this. Ja, de bel. Waar zit die? De bel, die is er niet. Dus, dit lijkt niet zo best, joh. Je mag hier eigenlijk niet op fietsen. Goedemorgen. Ik ben van de Fietsersbond en we gaan hier lekker actief bezig even. Fietsparcours doen. Om te kijken hoe het met jullie fietsvaardigheden staat. Dit is Anne, ze heet Anne. Dat weet ik toevallig. Dan roep ik haar aan. En dan roep ik haar aan, dan pak ik haar bij de schouders beet, als het veilig is. En dan roep ik haar aan en zeg ik, hallo Anne, gaat het met u? Hallo, ben je er nog? Hallo. Maar dat wil ik graag van jullie hebben, niet even gaan reanimeren. Jij? Kom maar. Goed zo. Ga lekker door. Hoeveel heb je er? 30. Nou, kun je normaal beademen je? Dat hoef je van mij nou op dit moment. Mag je wel proberen? Probeer het maar eens. Probeer het maar eens. Doe maar. Wil je proberen? Ja. Nou, doe maar. Probeer het maar. Ik hou de neus wel vast. Doe maar. Blaas maar in. Goed zo. Ja? Nee, doe maar. Blaas maar in. Huppakee. Kom op. Nou een keer.
Goed zo. Nou, doorgaan. Kom op. Nou is het nog oefenen met een pop, hè? Ja. Maar als je het nou in het echt zou moeten doen, zou je het dan ook durven? Ja, tuurlijk. Dan kan je mensen mee helpen. Maar het is nu natuurlijk makkelijk om het te zeggen. Tuurlijk zou ik dat doen, maar zou je het echt durven? Ik weet het niet. Nee, je moest net je mond op een pop leggen. Toen zag ik je al één kijken. Dan moet je je voorstellen dat het een echt mens is. Ja, maar als het een mooie dame is, dan ja. Dat zou ik wel doen. En als het nou niet een mooie dame is? Ja, dan zou ik 1 en 2 bellen, joh. Dus alleen de mooie vrouwen in Leeuwarden die kunnen op jouw steun rekenen. Nee, dat ook al niet alleen, maar gewoon... Ik zal het niet zo 1, 2, 3 snel doen. Dan durf ik te zeggen, dan fiets je toch zelf die dode hoek in. Als jij die vrachtauto ziet die jou daar voorbij gegaan is, blijf er dan achter. En dat is wat ik iedereen wil meegeven. Kom jij zo'n ding tegen, ga er niet naast fietsen. Blijf er aan de rechterkant ruim achter. Want daar heb je de ruimte en daar heb je overzicht. Dan heb ik hier een bril. En die bril die gaat ervoor zorgen dat je gaat lopen en gaat bewegen met je armen. Net alsof je, nou pak een beetje, 10 glazen bier gedronken hebt. Hey, je ziet dat ik een stuk of 12 pionnetjes heb neergezet, hè? Ja. Ja. Nou, dat is de bedoeling dat je die 12 pionnetjes met je, wat ben je, links of rechts? Rechts. Oké, met je rechterhand pakt, ja? Dan zet je hier dat pionnetje neer. Loop je terug, pak je weer met je rechterhand, dus je gebruikt je linkerhand niet. Nou, pak ze maar eens. Wat vind je van zo'n dag? Wel leuk en dat is ook goed. En waarom? Nou, dan kan je leren. Kan je allemaal dingen leren. Ja, hoe het gaat in het verkeer. En wat de gevolgen zijn. Ja, en ga je er ook echt wat mee doen of trek je er straks gewoon weer helemaal niks van aan? Nou, Eerlijk. ik denk dat ik er niks meer aan ga doen. Ik trek er straks niks meer aan. Doe je nou ook nog wat met de tips die je vandaag meekrijgt? Ja, denk het wel. Ik geloof er niks van. Nee, ik ook niet. Maar het zal wel.